zeggen, fijn dat jullie allemaal er zijn vandaag. Wanneer we terugkijken, laten we zeggen, die weg die wij afgelegd om een beraad te komen, moet ik eerlijk toegeven dat het niet gemakkelijk was. Hoe kwamen wij achter een andere kennis en scholing bijgeschaft moest worden wat betreft competenties. We moesten leren omgaan met het bekende loslaten en het onbekende toelaten. En daarbij het volste vertrouwen hebben dat het om de juiste beslissing gaat. Uiteindelijk staan wij nu allemaal te neuzen. Ook van mijn zijde heel hartelijk welkom op het gemeentehuis van Schiedam. En ik ben vereerd en blij dat ik hier aanwezig mag zijn. 7 jaar nadat op 14 juli, heb ik nog van Kobi begrepen, op 14 juli 2002... Ik was toen niet lang wethouder voor onder andere integratie in Schiedam. Mocht ik getuige zijn bij de openingsactiviteit van Stichting EPA toen. En doet me heel veel deugd dat enerzijds, want het is altijd maar de kunst om een stichting actief en in leven te houden. En dat draait het uiteindelijk allemaal om de mensen die zich inzetten. Soms beginnend met een kleine groep mensen die heel veel moeten dragen, maar als het goed is, breidt dat zich uit tot meer vrijwilligers. Een ander project is Jongeren aan Zet. Veel breder ook dan alleen de Antilliaanse jongeren. Maar ook voor de Antilliaanse jongeren een belangrijk project. En ook daar is het voor ons in de uitvoering van belang om gebruik te maken van uw kennis. En vorig jaar is bijvoorbeeld in Nieuwland ook het project gericht op allochtone mannen gestart. Die nu wekelijks bij elkaar komen op het Dreesplein in het ontmoetingscentrum daar. En waarbij u als voorzitter ook wekelijks aanwezig bent. En dat toont naar mijn mening uw grote betrokkenheid en betrokkenheid bij de doelgroep. En ook uw bereidheid om u in te zetten. Op vrijwillige basis gebeurt dat allemaal, waar ik heel veel waardering voor heb. Nou, ik wil heel kort even wat vertellen over het geschiedenis van Stichting EPA. De stichting is in 2001 opgericht door Romulo Bonifacia en een ex-bestuurslid, meneer Alison Martis. De twee heren zagen dat er behoefte was onder de Antilliaanse gemeenschap om mensen te hebben die voor hen kon spreken. Ze zagen inderdaad dat er best wel veel problemen waren die niet 1, 2, 3 opgelost konden worden. Vandaar dat ze zijn begonnen met een stichting speciaal voor Antilliaanse bewoners in Schiedam. Nou, ze hebben de gemeente benaderd en de gemeente heeft heel enthousiast gereageerd. Dus vandaar dat we ook nog steeds hier staan, vandaag als beraad. Mevrouw de wethouder Daskalakis, nieuwe bestuursleden, vrijwilligers, aanwezigen, mensen van de gemeente Schiedam. Het is voor ons van de MAAP, wij zijn van de MAAP, eerst in het papiaments, dan geef ik u de ondertiteling zo meteen. Het is Movimiento Antillano y Arubano para promover participación. Het is de beweging ter bevordering van Antilliaanse en Arubaanse participatie. Participatie in de breedste zin des woords. Doe mee, doe politiek mee. Op het moment dat je gaat stemmen ben je al politiek, ben je al actief bezig. Word lid of ga in de oudercommissie van de kinderen van je school zitten. Doe mee in je wijk. Ga bij de sportclub. Ga de kantine schoonmaken. Ga het materiaal voor de club verzorgen. Participeren. En het is voor ons een grote eer om vanavond hier bij jullie te zijn bij de installatie van het nieuwe bestuur van het Antilliaanse Beraad EPA in Schiedam. Trouwens een hele mooie zinspeling. EPA. En als je deze eerste letter daar zet, HEPA van maakt, betekent het meer van opgelet. Ja? Dus ik vind het een leuke zinspeling. Sedert 2001 als stichting en sinds januari van dit jaar als beraad. Een goede, een belangrijke, een verantwoorde en een weloverwogen beslissing. Ja. Kunnen we overgaan tot de officiële handeling door het zetten van onze handtekening. Ja? Oké. Alsjeblieft.
Nou, de handtekeningen staan. En hierbij is het Antilliaans Beraad EPA in leven, zeg maar. Okay. Dus heel veel succes. Heel veel succes. Heel veel succes. Enorm bedankt voor jullie inzet tot nu toe. Heel veel succes met inzet in het vervolg. Daarmee willen we toch onze waardering tonen voor uw inzet in het verleden en inzet die u zult gaan plegen in de toekomst voor onze Antillianen in Schiedam. Alsjeblieft. Dank je wel. Ja? Ja, alsjeblieft. Dank je wel. Dank je wel. Ja. Ja. Alsjeblieft. Alsjeblieft. Dank je wel. Ja. Ja. En we hadden voor de vrijwilligers. In ieder geval van harte gefeliciteerd en veel sterkte en wijsheid wil ik u wensen namens het Antillenhuis. En u kunt ook op onze steun, in wat u ook nodig hebt, dat wij u daarin kunnen helpen. Zijn we meer dan gelukkig, meer dan blij en meer dan bereid u daarbij te steunen.